Lex, we beginnen met een primeur, denk ik. Jij hebt nieuws over jezelf. Ja, nou ja, ik heb overeenstemming bereikt met ADO om in ieder geval nog, 19 maanden door te gaan. Ja, het is van september 2012 tot juni 2014. En ja, ik ben daar bijzonder blij om. En ja, wat dat betreft, met Van der Kallen heb ik daarover gesproken. En die vond het ook wel zinvol om gewoon door te gaan bij ADO. En ja, het is natuurlijk een blijvertje club. En voor mij was het bijzonder belangrijk om nog gewoon wat werkzaamheden te hebben voor ADO. Je hoort ook van alle kanten, hè, dat jouw rol binnen ADO de afgelopen jaren, hoewel op de achtergrond, best heel belangrijk is geweest bij zowel het eerste elftal, maar ook bij de vrouwen. Eigenlijk ben jij een soort smeerolie binnen heel ADO op dit moment. Nou, meer bij het eerste, bij Van der Brom ben ik echt weer helemaal teruggekomen. En Maurice, zeg maar, even daarvoor bij Maurice zijn. Toen Atterveld wegging, hebben we het samen opgenomen om in de Eredivisie te blijven. Dat is gelukt. Daarna kwam John van der Brom. Ja, dat ging hartstikke leuk. En daarna is het gewoon met Maurice doorgezet. En die was eigenlijk, moet je eigenlijk complementair maken aan de hele situatie binnen ADO. Ja, en bij ADO 1 is dat hartstikke belangrijk. En de technisch staf vond het belangrijk, de medisch staf vond het belangrijk. Maar ook de commercie vindt het belangrijk dat ik gewoon wat doe voor ADO 1. Afgelopen jaar, na het toch ineens opvallend snelle vertrek van John van der Brom, was jij natuurlijk extra belangrijk voor Maurice, die er ineens alleen voor kwam te staan, dat hij een hele ervaren klankbord tot zijn beschikking had. Ja, dat wordt wel eens een beetje vergeten. Natuurlijk, er waren 3 trainers die bijna geen ervaring hadden om, wel als trainer natuurlijk, maar niet op Eredivisieniveau. Nou, en daar heb ik gewoon bij geholpen om hem daar wat wijsheid te geven over hoe het kan rijlen en zeilen in de voetballerij. En kijk, hij heeft wel van anderen ook wel gehoord, hoor, want hij heeft natuurlijk meer mensen waar die soort te luisteren. Maar het is belangrijk als je iemand bij ADO hebt die zelf alles meegemaakt hebt en ook iedere dag als klankbord kan fungeren. Afgelopen jaar, hè, zonder Van der Brom, zonder Boulikin, zonder De Rijk. En er zijn heel veel spelers weggevallen. Eigenlijk is het helemaal geen wonder dat het afgelopen seizoen zo geëindigd is zoals het uiteindelijk geëindigd is. Nee, achteraf niet. Je had allemaal hoop dat, dat we wel rond zeg maar de 12e plaats konden voetballen. Of spelen, maar dat, ja, dat, als je bijna 40 goals kwijt raakt in die voerde en je raakt in de as ook nog eens De Rijk kwijt, dan weet je gewoon dat het een probleem kan worden. En dat is het ook geworden. Kijk, wij maakten heel weinig goals en we kregen wat doelpunten tegen. En dat, ja, dat werkt natuurlijk averechts in zo'n elftal. Van de week was hier op het Elfstrandfeest als Aad de Most te gast. Daar hebben we ook lekker over ADO zitten praten. We kwamen eigenlijk tot de conclusie dat ADO, zoals het er nu naar uitziet, heel aardig uit de transferperiode lijkt te komen. Ja, ik denk dat iedereen binnen ADO daar een compliment voor dient te krijgen. Waarom? Omdat we met z'n allen keihard aan gewerkt hebben om die spelers in kaart te brengen. Dat is natuurlijk heel belangrijk. Kijk aan hoe ze gaan functioneren binnen ADO. Ja, dat is natuurlijk altijd lastig. Want wij vinden en we hopen dat ze gewoon heel, heel goed voor ADO gaan presteren. Maar ja, daar ben je altijd afhankelijk van. Hoe zetten ze zich in een elftal en maken ze gelijk een goede start? Hè? Want dat is het allerbelangrijkste. En dan heb je gewoon kans dat we de mensen die aangetrokken zijn ook heel goed kunnen functioneren binnen ADO. Je zoon speelt er een belangrijke rol bij. Het scoutersapparaat, zo aan de keukentafel thuis, levert dat langdurige discussies op? Nee, ik vind dat is wel gescheiden. Kijk, af en toe hebben we het er wel eens over. Maar ik vind dat zijn werkzaamheden, die moeten gewoon apart zijn. En die moeten ook zo ingeschat worden. Want hij heeft natuurlijk bij iedereen heeft hij een soort examen moeten afleggen. Of dat dan bij Van der Brom was, of in mijn tijd bij Adelaar of Langebach. Hij moest iedere keer een soort proefwerk geven om te laten zien dat hij er wel kijk op had. Nou, en het is natuurlijk altijd lastig als je een zoon van iemand bent die ook in een organisatie werkt. Maar ja, dat zo werkt dat nou eenmaal. Ik bedoel, Koeman, zijn vader, die is ook 100 jaar scout bij Groningen geweest. En daar worden die jongens er ook niet op aangekeken. Dus ik vind gewoon, je moet dat in alle eerlijkheid moet je dat gewoon zien. Dat hij doet zijn werkzaamheden. En als hij dat niet goed doet, dan krijgt hij kritiek. En doet hij het wel goed, dan moet dat ook als zodanig aangegeven worden.
komend seizoen? Verwacht je daar meer van dan van het afgelopen seizoen op basis van zoals het er nu naar uitziet? Ja, ik denk het en verwacht het wel. Omdat Maurice heeft natuurlijk nu een jaar echt het klappen van de zeep gehad. Hè? Want ik bedoel, dat is gewoon zo. En hij, met alle woorden, hij is in diepe gegooid en noem maar op. Nou, nu heeft hij een elftal waar hij zelf al hard aan gewerkt heeft om dat bij elkaar te krijgen. En dan kan hij zijn eigen stempel erop gaan drukken. En dat is natuurlijk voor een trainer belangrijk. Als je spelers zelf haalt, dan heb je daar meer genoegdoening van als het dan goed gaat. En als de spelers aangebracht zijn door iemand anders en dat loopt niet zo lekker, dan kan je altijd weer je zeggen van joh, ja, dat was mijn keuze niet. Dus nu is zijn keuze wel. Dus ik denk dat het voor de gemoedsrust binnen ADO heel belangrijk is dat die spelers allemaal binnengekomen zijn en dan dat hij echt zijn stempel erop kan gaan drukken. We gaan het zien. Dankjewel. Graag.